De drie doshas zijn eigenlijk volgens Ayurveda de drie biologische managers in ons lichaam. En die managen die vijf elementen. Want vijf elementen zijn eigenlijk, zou je kunnen zeggen, doodse bouwstenen. Dus voor het lichaam om daar in een levend geheel wat mee te doen, moet het de hele tijd op elkaar afgestemd worden. En de vijf elementen zijn ook alweer? Dat zijn ruimte, lucht, vuur, water en aarde. Oké, ja. De drie biologische managers, daarvan heet de eerste heet Vata, de tweede heet Pitta en de derde heet Kapha. En dat lijken exotische woorden, maar als ik uitleg van waar ze voor staan, dan wordt het in één keer een stuk duidelijker. En laten we beginnen met Vata. Vata is eigenlijk de manager in het lichaam van alles wat beweegt en wat getransporteerd wordt. Van de twee elementen zijn het vooral lucht en ether die voor beweging staan. Lucht en ruimte. En als lucht door ruimte beweegt, dan zie je het al aan mijn hand, dan is er iets van wat van A naar B gaat. En Vata dosha in het lichaam die zorgt ervoor dat alles op een goede manier van A naar B gebracht wordt. Het transport. Het transport, ja. Transport en beweging. En wij bewegen voortdurend, er wordt voortdurend van alles in ons getransporteerd. En dat lijkt heel makkelijk, maar als iets de verkeerde kant heen beweegt of niet naar het goede plek getransporteerd wordt, dan hebben we een probleem. En dan kunnen we later nog naar kijken naar wat voor problemen zich precies voordoen. Maar dan kunnen we hele gericht en hele herkenbare problemen doorkrijgen. De tweede manager is Pitta dosha. En Pitta die zorgt voor het omzetten van dingen. Dus waar we het net hadden over van A naar B, hebben we het hier over van A in B omzetten. En onze spijsvertering is bijvoorbeeld daar een goed voorbeeld van. Daarvoor gebruikt het lichaam de elementen vuur en water. Vuur in water eigenlijk, want open vuur zou te heet zijn voor ons lichaam. Dus onze systeem is heel intelligent en die weet van, wil ik met vuur werken in een levend organisme, dan moet dat vuur in een medium van water zitten. Nou, Pitta die managt dat ook en er mag niet te veel water zijn, niet te veel vuur. Plus het moet zijn werk doen van dingen voortdurend goed omzetten. Dat is de tweede dosha. De derde dosha is? Kapha dosha. Kapha dosha, en die is voor ons mensen fysiek gezien heel belangrijk, want die gebruikt de twee elementen aarde en water. En zoals we allemaal weten van buiten, van als er een huis gebouwd wordt, zie je zo'n grote metselmachine staan, daar gaat zand in, dat is aarde, en dan doet iemand er water bij en dat moet tot een specie gemengd worden. En dat is eigenlijk heel concreet wat kapha dosha doet in het lichaam. Dus je bent altijd bezig om te kijken hoeveel aarde, hoeveel water en hoe kan ik dat zo mengen dat het het juiste bouwstof oplevert voor bepaalde weefsels in het lichaam. En nog een heel belangrijk ander ding wat erbij komt. Kapha dosha moet ervoor zorgen dat al die aarde en water fris blijft. Want anders zou het gaan ruiken, zoals we allemaal weten van de natuur. Als je aarde en water gewoon in een pot doet en je laat het staan, dan wordt het vies. Dus kapha heeft naast die bouwfunctie en die voedingsfunctie ook de functie om al dat waar water in zit, om dat fris te houden.